Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it if we bridge this gap. Hey, buiten, komen even naar die mensen naar boven. En we zeggen even goeiemorgen. Goedemorgen. Hey, even met de hand. Hey, wat zie ik daar? Hey, wat hoor ik daar? Hey, wat zie ik daar? Wat ga je hem doen? Wat gaat er gebeuren? Wat wij gaan doen is, wij gaan met 3 scholen, met kinderen die zelf een heel prachtig lied hebben ingestudeerd. Ze hebben zelf muziekinstrumenten gemaakt. Gaan wij alle mensen die naar het Oerolfestival gaan op Terschelling, die gaan wij uitwuiven. Dat leek ons heel erg belangrijk. Zij gaan creatieve dingen zien en alles. En wij zijn ook creatief bezig geweest. Dus dat is de bedoeling van onze actie. En hoe zit het met de keel van alle band? Is er wat klaar voor? Nou, dat zal ik even vragen. Meneer vraagt hoe het met die kelen is. Laat even horen. Ik heb het gevoel dat het goed zit. Zet hem op en een heel soort succes. Hartstikke mooi jongens, allemaal succes. Applaus voor Omroep Friesland en bedankt. Waar gaan we heen? Waar gaan we verder? Hoi. Wie gaat het nummer hoor? Over Oerol. En dat de mensen naar Oerol gaan en daar gaan we een lied over zingen. Want een paar kinderen uit onze klas en van Noorderlicht die hebben dat lied gemaakt. En dat gaan wij zo meteen zingen. En is het echt een goed lied? Is het een leuk lied? Ja, heel erg. Want wij hebben hem ook heel goed geoefend in de klas. En ik denk dat het wel heel leuk gaat worden. Mooi wij alvast even een heel iets stukje jaren. Ja. Oké. Beginstuk of het eindstuk? Het beginstuk of het eindstuk? Doe maar het mooiste. Oké, het beginstuk. Oké, het refrein. Het refrein. Nee, het eerste stuk. Het eerste stuk. 3, 2, 1. Naar een eiland in de Waddenzee gaat een veerboot. En die neemt je mee over water naar het hele mooie groene strand. Ik herken dit nummer. Dit is net volgens mij een bekend nummer. Ja. Het is gebaseerd op Geronimo. Ik pak een bosje uit, dat stamp ik even een liek, hè? Liek. Wat touwtjes steken, nou, krijgen we daar. Sleuk het even uit. Dit maar krijgt hoe scherner het is, als het eruit scherm is, dan kan ik in één keer wel een bos doen. Dit is een sleuker, je kan hem zelf ook maken. Als je eerst hiekje van hout, maar dan is het zo gauw versleten, dan weer het hout samen ernaar. Dus dan ga ik er een koperen plaat in zetten. Nou, die zit er nou al jaren in. Je moet de stampenpunten opzetten. Je moet de trogliedje rollen. Maar dus dit is de perfecte sleuker. Ja. En dan was het een kaam, maar wij zeggen in het Fries een sleuker. Ik ga wel precies gaan, die wisten net dat het weer.
En toen stropen ze in de polder, dat wisten we net, maar meer zei politieauto's voor me. En toen lag 2 van die dingen in een koffer. Nou, toen dachten ze, ja, dat is wel moordenaarzaak, nou. Om een ei zat te pakken of het hazen. En toen zei ik in de politie, dit is een schreeuwker. Zie? Maar daar hebben ze er nooit van gehad. Ik ben nu precies, jodendag, nu 80 worden ben ik 66 hier aan het werk. Want ik ben met 14 hier bij de boer gekomen. Dus, ja, je zei het nou, dat is wel heel prettig. Ik had er zelf geen erging. Echt niet. Nee. Mijn lichaam dat wil dat nou. En mijn lichaam kan morgen zeggen, het mij niet meer, dan is het gebeurd. Wat doe je nou? Ik stomp ze al je liek. Als ik nee zei, die rijden, die moeten net daar zitten en daar zitten. Dus ze moeten alle jaar op timer. Nou, ik ga dit losbijten dat het erom in handen heen verder kan. Nou stomp ik al die rijden naar het eind. Ik kan meer stilzitten. Ja, dat had wat we vroeger ook al zo. Ik ben op Snij geboren, want is mem het in de weekend net een tijd. Snap je het? Mem wie ik hastig. Dus hier in een weekend net een tijd. Dus ik ben op Snij geboren. Het bosje is net mooi. Daar zit nog wat dit in, het winsel. Even naar het spiekerbed. Ja, dan krijg ik een heel mooi bos. Nou is dat bos mooi. Nou, zeg je dat wat? Nou, is net prachtig. Het ziet er mooi uit. Nou, daarom. Zo. Nou, ik nou hier een 120 centimeter bos op ha. En dan is die karren weer vol. Dat weet